maar wakker geworden in Rome. Vandaag Moschino Show, om 3 uur moeten we dus zijn. Daarvoor ga ik meet met een vriend van mij en ik ga zo even sparten. Ja, het is een beetje raar dat ik dan al gedoucht heb. Maar dat is omdat ik elke avond castor oil in mijn haar doe. En als ik wakker word, moet ik meteen douchen, want mijn haar was ondertussen zo vies. Toen ik thuis kwam in mijn hotel, mijn vlucht veranderd. Dus dat ik nu pas om 4 uur vlieg in plaats van 9 uur 's ochtends. Omdat ik Rome heel mooi vind en dat ik graag langer wil slapen. Oké, gisteren kwamen Jordan en ik dus op het briljante idee om met de scooter naar de show te gaan, naar Moschino te gaan. Maar het bleek toch wel best wel een end te zijn nog. En begon het opeens keihard te regenen. Ik zat achterop en ik deed de Google Maps shit. En hij reed. En somehow we managed to make it. Maar we waren helemaal nat. Oh my god, dat was crazy. En ik ben nu in Milaan en ik moet morgen en overmorgen voor Fendi hier werken. En dan een paar showtjes lopen ook nog. Morgen nog een dag Fendi. Ik heb nep haar in voor een deel. Moet ik vannacht inhouden. Omdat ik morgen hetzelfde krijg. En die mensen zijn te lui om het opnieuw erin te doen. Nou ja, whatever. All good. Net bij dinner geweest met al mijn Nederlandse boys. Was gezellig. En ga ik slapen. En morgen vroeg weer 12 uur lang werken voor Fendi Lookbook. Ik kan dus geen schoenen meer aan. Het enige wat ik aan kan doen zijn deze dingen. Dus die heb ik steeds, die heb ik nu gewoon aan. Die doe ik gewoon 2 dagen aan. Het ding is dat ik morgen wel moet shooten met laarzen en hakken aan. Zulke dingen, ik kreeg hier gewoon echt een soort van anxiety voor. Ik vind het echt naar. Ik wil heel graag. Ik wil ook heel graag sporten. Ik wil het liefst nu gewoon rennen of whatever. Het ding is, het kan niet, want ik kan gewoon geen schoenen aan. Oké, hier zie je de echte situatie. Dit. Zo pijn. Ik heb vandaag op set echt gewoon, ik moest op een gegeven moment gewoon huilen. Ik had wel echt tranen in mijn ogen. Want dit aan beide kanten doet zoveel pijn als je elke keer van schoenen moet veranderen. Ik zag net dus de runway foto van Moschino. En dan zie je gewoon weer bloed uit mijn voeten lopen. Ik heb een tas gekregen van Fendi die hier zit. Zo blij mee. Oh my god.